Ik ben Jan Reinders Meijer. We zijn hier op de S in Zeegse. We hebben ons bedrijf De Zeegster Hoeve. En ik was altijd, tot 2010 was ik altijd melkveehouder. Toen hebben we het roer volledig omgegooid en hebben we de melkkoeien losgelaten. Ik wilde bewust een ander leven. Ik wilde wat meer vrijheid in mijn leven. En toen zijn we begonnen met zoog- en vleeskoeien en met verbreden landbouw in optima forma. We hebben een aantal kamers, we hebben een bed and breakfast, we hebben een vergaderlocatie. We vermarkten een gedeelte van onze eigen koeien, vermarkten we zelf. Dus de korte keten, dat stimuleren we. En ik ben denk ik al 10, 15 jaar bezig met het project Duurzame Maisteelt. En ik vind het een hele uitdaging om daar stappen in te zetten. En het ene jaar wil het wat beter, het andere jaar. Maar goed, we gaan ervoor. Ik ben Chris de Vries. Ik ben planner op het loonbedrijf van Henk Bozema BV. Wij zijn een loonbedrijf dat meestal gericht is op melkveehouderij. Akkerbouwers doen we ook, de meeste stronten en wietenrooien. Melkveehouderij, maar eigenlijk de meest voorkomende werkzaamheden wat loonbedrijven doen, dat doen wij ook. GPS bemesting passen we hier toe, GPS zaaien. Met een lage dosering de gewasbescherming uitvoeren. En dan vervolgens, als de mais op kniehoogte is, dan gaan we dus de gras onderzaaien of een mengsel. En dit jaar hebben we dus geëxperimenteerd met bladkool en bladramenas. In principe zijn we een jaar of 12, 13 geleden begonnen met onderzaaien al. We waren er al vroeg bij, we deden het al vroeg. En nu dit jaar is het wel verplicht geworden. En dan zijn er meerdere loonbedrijven, eigenlijk alle loonbedrijven die hier in de buurt springen wel op in. Omdat het ook een verplichting is natuurlijk. Wij deden het al mede omdat wij er ook vraag naar hadden om het te doen. Zeg maar. En de klant die weet ook dat je het met de tijd dat je het doet. En dan krijg je ook vraag naar. Voor ons is het niet moeilijk. Nee, wij kunnen het gewoon een machine die staat gewoon achter de trekker. Ja, we hebben één bakker op zitten, daar kunnen we mee zaaien. En daar kunnen eigenlijk alle gewassen kunnen erin. Als je er nou klaver in gooit of Italiaans of rietsmenk, dat maakt in principe niet uit. De afstelling moet anders, maar voor de rest. We hoeven er geen extra investering voor te doen. Wij vernieuwen de bak wel een keer, want de bak is daarna of bijtels of onderhoud hou je natuurlijk altijd. Als je nou voor het eerste jaar verplicht bent om er mee te doen en je moet een hele investering doen, ja, ik denk wel dat je dan wel praat over een duizendje of zes, zeven aan zo'n machine. Je wil dus een vanggewas hebben dat dus echt organische stof teelt, dat nutriënten vasthoudt, dus dat er echt een groene massa ontstaat, zowel onder als boven de grond. Je ziet dus hier nu, onder de grond ook, er staat echt al wat. Dus dit is al een hele massa en het gewas wordt er nu afgehaald, dus nu komt het volledig licht en als we ook nog wat zon krijgen in de herfst, dan gaat het nog veel meer ontwikkelen. Dit is wat je zou willen zien, dus zowel onder de grond als boven de grond. We gebruiken nu altijd nog ieder jaar, als je dus echt een geslaagde groenmest hebt, gebruik je dus wat glyfosaat. Dus dan gaat de vergeling optreden. Dat wil je dus in principe niet. In de toekomst moeten we het ook zonder doen. Helemaal goed. En daarom zoek je dus naar een systeem, naar een grasmengsel. Of een mengsel met bladramenas of bladkool of weet ik met klaver. We hebben al veel dingen geëxperimenteerd. En misschien ook wel een combinatie daarvan. Dat je dus met een niet-kerende grondbewerking... het gewas, het groen gewas, de groenbemester kunt vernietigen. Je wilt dus graag die niet-kerende grondbewerking om de organische massa in je bodem, het bodemleven, intact te houden. Als je gaat ploegen, ben je heel veel van dat soort dingen gaat naar de ondergrond en ben je het kwijt. Dat vind ik gewoon zonde. Dan zet je weer een stap terug. Wij hebben op een hekselaar, die hier achter ons staat, een havenslefsysteem zitten. Dan kunnen wij tijdens de maïsaksel natuurlijk de zetmeelgehaltes, opbrengstgehaltes, eiwitgehaltes uithalen. Hij brengt het perceel in kaart. Dus het complete perceel meet de hekselaar op. Je brengt die in kaart. Daar kun jij in het najaar met de klant zijn, zeg maar,
plekken uit het land weghalen, de goede opbrengsten, de slechte opbrengsten. Daar kunnen wij aankomend jaar ook naar bemessen. En dat is eigenlijk wel een beetje de toekomst die we opgaan. Wat vooral belangrijk is natuurlijk ook, dat is het organisch stofgehalte in de grond. En met droge jaren, dat is, dan komt het verschil, merk je dat gewoon. En droge esgronden, ja, die hebben vocht nodig en dat was er dit jaar helemaal niet. En als ik dan nu om me heen kijk hier wat er nog staat, ja, dan ben ik eigenlijk heel tevreden naar de omstandigheden. Dus dat is, ik had niet verwacht dat het nog zo'n gewas zou worden. Serieus. Ik denk wel dat de toekomst is van een loonbedrijf in Nederland. Dat we meer richting precisielandbouw gaan.